De geruchtmakende Groninger HIV-zaak moet over. Dat heeft de Hoge Raad vandaag beslist. Volgens de Hoge Raad kan onvoldoende bewezen worden dat alle slachtoffers van Peter M. en Hans J. HIV hebben opgelopen. De slachtoffers werden tijdens seksfeesten in Groningen en Scharmer tussen 2005 en 2007 besmet met het HIV-virus. Dat ging onder meer via injecties. De Hoge Raad zegt dat het ook mogelijk is dat de vier slachtoffers HIV hebben gekregen door onbeschermde seks. Die verdachten hebben dus, dat staat vast, een aantal mannen geïnjecteerd met HIV-besmet bloed. En ook staat vast dat die mannen besmet zijn geraakt met HIV. Maar diezelfde mannen hebben ook met anderen nog onbeschermde seks gehad. En dan is de vraag of die besmetting door die injecties is gebeurd of door die andere gebeurtenis. De advocaat van een van de verdachten, Franken, vindt het terecht dat het Leeuwarden gerechtshof is teruggefloten. Ja, we zijn natuurlijk blij dat de Hoge Raad onze argumenten heeft gevolgd en heeft geoordeeld dat er bij het gerechtshof in Leeuwarden wat fouten zijn gemaakt die cruciaal zijn voor de zaak. En we zijn dus blij dat de Hoge Raad heeft gezegd dat die zaak opnieuw moet worden beoordeeld, maar dan dit keer door het gerechtshof in Arnhem. Dat de zaak over moet, betekent niet dat de verdachten een grote kans maken om te worden vrijgesproken. Als u kijkt naar wat de strafoplegging was bij de rechtbank, die was 9 jaar en 5 jaar respectievelijk. En bij het hof werd dat 12 jaar en 9 jaar, dus het was zwaarder. Ja, kijk, als het hof tot een bewezenverklaring komt, kan het hetzelfde blijven. Maar als het bij een poging blijft, wordt het misschien een lichtere straf. De beide zaken zullen opnieuw behandeld worden, ditmaal door het hof in Arnhem. Wanneer dat moet gaan gebeuren, is nog niet bekend.